Boom shakalaka, boom shakalaka. Herman met zijn ding in zijn kont. Herman, dat is niet gezond. Sorry. Dus doe hem voortaan niet in je mond, maar stop hem diep in je. Welkom bij een nieuwe aflevering van Disneycraft. En, Rooie, wat gaan wij deze aflevering doen? Heel veel! Ah. Tot na de intro. Okay, people, let's go to work. Roy, toen ik naar dat popconcert was, toen hadden ze daar echt heel veel popcorn. Dus ik zei tegen Bob van, kan je wat popcorn halen? Maar toen zei Bob van, ja, ik ga geen popcorn halen voor dit popconcert. Want als ik die popmuziek moet aanhoren met die popcorn in mijn hand, ja, dan is dat natuurlijk heel raar. Dus op een gegeven moment zei van, nou, anders haal ik later wel die popcorn. Dus Bob zei van, ja, ik pop hem gewoon later. Want ja, die popcorn kan altijd later natuurlijk. Dus Bob ging gewoon weg, weet je wel. Dus ja, later heeft hij de popcorn gehaald. Maar het was goede popmuziek, want die popband was best wel nice. En hallo! En we gaan deze. Wat is het? We gaan deze popcorn weghalen. Roy, is dat goed? We gaan hem verplaatsen. Ja, eigenlijk. Heb je hem gekopieerd? Nee, dat ga ik nu doen. Oh ja. Je wilt hem al gelijk slopen. Roy is heel erg van het slopen. We hebben ook net een hele backup teruggezet van de server eigenlijk. Wist je dat? Wist je dat mensen? De hele server was naar de griezelementen. Er zitten al die haters. Yeah! Oké, ik kopieer hem. En Roy, jij mag hem slopen. Nu? Nee. Ja? Nee, wacht. Hij moet nog ergens een plek krijgen, een nieuwe. Dadelijk kopieer ik hem verkeerd. Nou, doe dat dan. Nou ja, ik weet toch geen plekje nog. Ik ga het er even bedenken. Waar hebben wij... Dat zou leuk zijn, misschien ergens of zo. Ja, we moeten even kijken. We gaan even door de map. Mensen gaan nu wat nieuwe dingen zien. Ik vond het wel leuk om hem ergens bij de vernieuwde Simba ergens iets neer te zetten. Leuk popcorn kraampje, is nooit mis. Oké, ik heb hem zo gekopieerd. Dan doen we twee keer rotaten. Rotaten, nee. En dan plaats ik hem gewoon hier zo. Lekker bij, popcorn kraampje. Is nooit mis, popcorn kraampje. Oh, ik heb hem verkeerd gedaan. Sorry, ik zag niks. Nee, ik zag niks. Nee, ik ga het overnieuw doen. Wacht. Hij zat op mijn hoofd. Echt? Ja. Nice. Oké, is de popcorn kraam. En de popcornstraat staat precies goed. Ik ga even dit fixen zo. En dan kunnen mensen gewoon lekker popcornje kopen. Want we gaan namelijk winkeltjes verspreiden over de mapkaart. Dat mensen lekker even van... Oh, lekker nibbeltje kopen. Lekker nibbelen. Hè? Ja. En Roy, hoe heet die cashier? Roy, kan je dat even spellen voor mij? Laten we gelijk zien wat wij nieuw hebben. Hoe spel je de nieuwe NPC? De vernieuwde verkoopster die hier meneer Timtim gaat helpen. Hoe schrijf je haar naam? U spelt... C-A... I... S... S, I, E, R, E. Ik weet het echt niet meer. Ja, ik heb hem in één keer goed. Oh, goal. Echt serieus. Echt waar. Ik heb hem in één keer goed. Oké, die naam ga ik niet meer veranderen. Oké, ik ga weer van net naartoe. Oh, ik heb zo'n trek. Hallo, mevrouw Kasheren met een Disneycraft pakje. Hallo, het is je tweelingzus, Roy. Het is je tweelingzus. Waarom heb je me niks verteld over je tweelingzus? Waarom is jullie haarkleur anders? Omdat Roy een ginger is. Wat is er gebeurd? Ik heb geen ziel, Herman. Roy heeft geen ziel en die heeft ze ook nooit gehad. En die zal ze ook nooit krijgen, Herman. Nee, maar Roy is geen ginger. Althans, dat zegt men. Zo. Dat was echt een heel kwaad lachje. Dan maak je mensen echt bang mee. Dat meen ik echt serieus. Daar maak je mensen echt bang mee, Roy. Wauw. Cool. Oh dat my is mijn god. Doel. Wat zeg je? Dat is mijn doel. Jouw doel om mensen bang te maken. Ja. En je speelt in zo'n fun server als dit. En dan ga je zo van. Herman, wat doe je? Heb je hernia? Je zit alleen maar te bukken, jij. Heb je een vrouw? Herman, met een hernia. Nou, een klein beetje. Ja, vind je het gek? Hij heeft een torch in zijn. Wat? Een? Een torch in zijn. Nou, hou hem eruit. Kom, Herman. Ja, ik kijk even niet hoor. Vind ik onsmakelijk voor de kijkers. Hoef je niet. Heb je hem al? Roy, met een bloem gaat dat nooit. Nee, weg. Wat die doe bloemen. Je? Met die bloem gaat dat niet Roy, lukken. Hij zit nu verder. Wacht even. Met een bloem. Je moet je met een sponge doen, Roy. Gaat het veel beter. Hè? Sponge. Hand eruit. Nee, je doet hem alleen maar verder.
Hij moet plaats hem. Hij moet vacuüm zuigen. Oh. Ja, goed zo. Nee, geen verandering hoor. Oh! Oh! Ja, hij gaat verder! Meer! Meer! Oh. Meer! Meer! Hij is er bijna! Hij is er bijna! Bijna! Hoppakee, oké. En later zo. Hij steekt nu uit de voorkant. Jongens? Oh shit. Meer, meer, oké, ja, is goed zo. Sorry. Sorry, ik liet me even gaan. Sponge. We moeten hem uitbranden. Ja, we moeten hem uitbranden. Nee, we zijn niet verantwoordelijk voor jouw ziel. Nee. Voor Rohini. Nee, we hebben hier een plannetje. Want ik ga zojuist ging ik langs de vernieuwde attractie. En jullie hebben lekker niks gezien, want ik ging er met een noodgeit een keer speed 10 overheen. Nee. Hier links is de vernieuwde Cars attractie. Wat? Cars attractie? Ja, ik heb het nou al laten zien. Maar hij is nog niet helemaal af. Ja, sorry. Mensen moeten ook een beetje waar voor de geld krijgen. Welk geld? Weet ik veel. Voor het abonnee geld. Mensen betalen geld voor mijn video's te kijken. Nee hoor. Zou ik niet willen. Nee. Daar hebben we over gesproken. Ik zeg dat expres, want je kan op YouTube, dat is echt serieus, echt bizar, maar je kan betaalde... Ja. Ja. Je kan betaald... Hoe zeg je dat nou? Betaald abonneren. Dat is echt zo. Oh ja, dat kan je inschakelen. Ja, dat kan je inschakelen. Dat hebben ze puur gedaan voor bedrijven die bijvoorbeeld films huren. Dat als jij nou betaalt voor bijvoorbeeld een kanaal Live Movies of Movie, Watch Movie of zo, weet je. Ik doe maar wat randoms. Dan kan jij dus geld betalen om te abonneren, maar dan krijg je wel elke week of elke dag misschien wel een video die wordt geüpload. Een film die je dan kan bewonderen. Nou, dat is natuurlijk best wel... Ja, ik vind het best wel een slim gedaan. Ja. Ik vind het wel een leuke toevoeging. Ik bedoel, zo kunnen mensen zich wel breder met hun netwerk gaan doen. Maar, ach ja, dat is een zaak voor hun. En nee, mijn account zijn nooit betaald voor natuurlijk. Dat slaat ook nergens op. Dat doe je niet. Je gaat niet iemand laten betalen voor lompe filmpjes. Ja. Oké, okay, nou, we zijn weer aan het slopen zoals je ziet. We hebben de donderbaan zijn. We gaan we dit keer een beetje renoveren. Dat betekent dat we die dus... Oh, dit huis vind ik zo leuk. Moet je kijken vanaf de buitenkant rooien. Ik snap niet waarom ik het net heb gesloopt. Ik vind sowieso die sandstone, die vind ik ook belachelijk lelijk. Vroeger was dat mooi. Wij vonden alles mooi. Al hadden we een huisje, zeg maar. Nee, maar dit alles zo, met sandstone. Dit. Prachtig. Ik zou dit... Oh, nee, dit is hem. Dit is het nieuwe huisje. Echt alles van sandstone, hoor. Echt heel veel. Alles van ook sandstone. Ook alle grond en zo. Alles van sandstone. En nu de nieuwe donderbaan. We kunnen zelfs nog een extra layout eraan. Wie weet ga ik gewoon even de baan aanpassen. Waarom niet? Zit er een inrangeerhokje op? Want dan gaat automatisch, hè, de baan. Dan ga ik gewoon de baan gewoon aanpassen. Ook ja, waarom niet? Ja, doe dikke YOLO. We zijn er nu toch. Hier, de baan staat hier. De baan staat stil. Hij gaat elke keer automatisch. Deze attractie is nooit VIP geweest, besturing. Nu ga ik even kijken. Ja, daar is de knop. Oké, ik kan hem altijd nog opnieuw laten inspannen. Oh, hij gaat zo snel! Ik heb hem niet! Oh, potverdorie. Oh, Irma sloopt de hele baan. Irma, weg! Kick! How could you? Drengen. You had one job. Ja, dat lukt niet. Weg, Irma. Niet bemoeien met ons. Oké. Nee, dat heb ik ervaring mee. Als je bemoeit met mensen dan, en dan gaan met twee mensen één ding bouwen, dat gaat nooit goed. Ook een hele goede tip voor de mensen die nu een pretparkserver beginnen. Dat is namelijk, dat zijn 20 man op dit moment geloof ik. Want iedereen wil een pretparkserver. En dat begrijp ik niet, want het is niet meer echt origineel. Ik ben blij dat dit nog wel een beetje origineel is bevallen door de mensen. Maar ja, voor hetzelfde geld werd het een flop. Hè? Wie wil dan in Disney Park lopen? Nou, wij gaan binnenkort naar Disney en Roy. Nou, ik ga eigenlijk nog veel eerder dan Roby. Nee. Ja, je moet me accepteren, Roby. Nee, ik zal het nooit accepteren. Ja, ik zei, nee, maar ik ga met school naar Disney. En toen heb ik tegen Roby gezegd, wat zou jij doen als je via school krijgt aangeboden voor 60 euro... om met vervoer en entreekaartje en verzorging om met je klasgenoten naar Disney te gaan? Nou, van de 30... Welke klasgenoten? Ik wil het zeggen, van de 30 klasgenootjes gaan er maar 2. En dat, ik en Danny. Dus Danny, als je dit ziet, Danny, top. We gaan lekker een leuke dag beleven. Ik wil wel mee. Ja, dat snap ik.
Dat mag niet. Het is alleen maar voor die stomme studenten van die stomme school. Maar nou, dan word ik ook alweer student. Ja, dan moet je dadelijk weer allemaal foldertjes gaan afdrukken, daar hebt hij. Ja, dat is waar. Want Oscar, je bent in de video. Je bent live. Je bent live. Wat heb je hierop te zeggen? Met je schele hoofd en je tong uit je mond. Je moet inmiddels wel gaan kwijlen met die tong uit je mond, toch? Ja, dat bedoel ik. maar dat is Oscar. Oscar hebben we gezien op de gathering. En Oscar was echt een droogkloot. Hè, Oscar? Hoi. Jij was echt een droogkloot, hè? Je hebt stickers op je hoofd geplakt. Klopt. In de nieuwe video. Omdat je hebt gefilmd, Aap. Oh ja. Hoe voelt het? Oh ja, dat kan je terugzien, hè? Is dat nieuw, dat film? Wat? Is dat nieuw, film? Wat is nieuwe film? Is film, is dat nieuw? Wat is film? Film, dat... We hebben het over! We zitten in de aflevering Disneycraft, mensen zitten helemaal te denken van, we hebben het over! Nou, okay. Maak ze niet in paniek! Oké, jongens, geheel van de definitie van film vertellen. Film is zeg maar bewegend beeld met geluid. Huh? Er hoeft geen geluid te zijn. Meestal zit er wel geluid bij, voor de leuk. Eet. Okay. Ik wist helemaal niet dat het aan het opnemen was, dus ik was gewoon een beetje aan het praten. Ik dacht dat het begrip ik ben Oscar. Nou, dit Oscar is de jongen uit de gathering. Dit is de gemiddelde... Ik woon in de gathering. Dit is het gemiddelde niveau van de mensen hier op Teamspeak en alles. Dus kom altijd een keer langs. Eer, maar ja. We hebben niet echt een hoge IQ, dus dat slaat mooi aan. Het verkeerde IP staat in de beschrijving. Nou, Irma is, het is zo. Irma is verantwoordelijk, dames en heren. Irma is verantwoordelijk voor één ding. En dan neem ik haar niet kwalijk. You had one job. Huh? Irma heeft namelijk... Werk in deze server. Irma heeft samen met mij echt iets gedaan wat niemand accepteert. Nee. En dat is namelijk het kasteel gesloopt. Irma, wat heb je hierop te zeggen? Als al die mensen horen dat jij het kasteel gesloopt. Dat heb je helemaal niet gedaan, maar maakt niet uit. Maar jij hebt hem gewoon weggewild. En dat is dan jammer van Irma dat ze dan gelijk weer de schuld op anderen schuift. Is zo jammer. En Het gedwaakje. En, maar ze... Oké, ga verder. Nee, maakt niet uit. Ja, Irma heeft het kasteel gesloopt en we zijn er altijd nog dankbaar, want ze heeft daar een prachtig kasteel voor in de plaats die gezet. Die krijgen jullie lekker niet te zien. Die krijgen absoluut niet. Nee, dat is zo. Hey. Maar we hebben ook aan Herman gevraagd. Herman, wat vond je nou van dat achterlijke kasteel? Ja, ik vond hem heel mooi eigenlijk. Mooier dan de vorige? Ja, veel mooier. En wat is het verschil? Ik weet namelijk heel mooi hoe je dat kan zeggen. Zeg jij het dan maar. Ik weet niet nou, goed de hoe je dat zegt. Leek op een blokkert. en de nieuwe lijkt meer op een fantastisch, magisch kasteel. Deze lijkt meer op een kasteel. Nee, we gaan niet weer beginnen met je fantastisch. We kregen echt een prachtig cadeautje van Oscar. Als je dat wil begrijpen, dan had je maar naar de gathering moeten komen. Dat is zeker. En 9 van 10 mensen die is er niet geweest. Dus oh, sorry hoor, Oscar. Ja, wat is er? Sorry hoor, dat ik niet ben gekomen. Nou, ik vergeef het je niet. Oké, dat is goed. Als je dat maar weet. Oké. Haat hier in deze video. Ja, in deze video. Het is zo haat en nijd hier gewoon. Nee, kijk, we houden zoveel van elkaar dat het eigenlijk gewoon helemaal niet zo maakt. Je is een beetje het. Het is een beetje onthoofd. Oh, ik zie het. Ja, maar dat vinden mensen heerlijk. Oké, ik doe nog wat lager. Wie is hier onthoofd? Ik weet niet, maar... Ja, meneer... Ja, ik kon er al niet overheen lopen, Vincent. Meneer Mobster. Ja. Ja, ken je? Die ken ik wel. Oh jee. Die kent mij. Weet niet of dat hij mij kent. Ja, tuurlijk. Nou, de vraag is of hij je wil leren kennen. Oké, geen commentaar. Dat gaat niet, hè? Maar jammer, we zitten eerlijk op te nemen. Er komen al mensen bij. Nou. Niet dat het erg is. Nee. Kinderen geen bezwaar. Dat is een programma, dat is grappig. Absoluut. Ik heb het nog niet gezien. Waar gaat het over? Ik ook niet. Ik weet het nee, niet. Nee, echt niet. Wat is het? Ik heb zeg maar bijna elke episode al gezien. Kinderen in bezwaar. We gaan ze dan ouwe horen over dingen waar ze nog geen verstand van hebben. Dat is vreselijk. Ja. Geniaal. Maar ik wist wel dat het een programma was en ik snapte hem. Zo van, dat is een programma. Ik vond het alleen wel jammer toen een van die vrouwelijke characters wegging. Is het een serie? Ja. Nee joh! Ja. Het gaat er over een programma waar kinderen jongeren praten over problemen wat ze leuk vinden. Van oh shit, mijn tanden kapot. Het is een sitcom. Het is een sitcom inderdaad. Wat is een sitcom?
Dat is, dat gaan mensen dingen doen en dat is grappig. Jullie maken me door! Ik snap er niks meer van. Google het. Nee! Google het alles. Jullie moeten het uitleggen. Jezus. Jezus is het antwoord op alles. Waarom? Hij deed niks. Hij deed niks? Nee. Oh my god. Een sitcom is, Wie heeft hier zijn zwaard laten vallen? Ik! Hij werd zwaar. Hou je zwaard. Zeur niet. Hij werd te zwaar. Het is een comedy serie. Ga weg met dat zwaar. Hij werd te zwaar. Een baard van jou. Ja, ik kreeg geen in mijn keel. Wil je nog weten wat het is? Ik heb het dus. Ja, in mijn keel. Laat het weten. Oké. Het is zeg maar een Nederlandse comedy serie. Ja. En die zich afspeelt in een, zeg maar, een normaal Nederlands gezin. Nou, waar camera's staan. Ja, waar allemaal camera's omheen staan. Weet je dit? De camera's. Ja. De woonkamer door de helft is gedeeld. Ja, klopt. En dan aan de andere kant allemaal mensen zitten. Oh, je maakt je er natuurlijk mooi in aan de buitenkant? Stomp. Met bomen of zo? Grasveideren, ja. Zal ik een boom plaatsen met de arrow toe zo? Maak jij dan anders? Oké. Okay. Tom maar, Robbie. Ik doe de arrow toe. Ja, doe dan. Ja, wacht dan. Doe dan! Ja! Misschien is het wel even leuk voor de kijkers als we eventjes een onderwerp nemen en daar over gaan praten. Dat is leuk. Ja, is goed. Oké. Okay. Wat vinden jullie van bomen? Zonder boom. Godverdomme, niet die dikke! Ja, absoluut. Daar komt een dikke te staan. Dat wordt een dikke! Nee, wat is dit? Oh nee. Godverdomme, lijkt wel een borst met een... Nee, niet bomen er mee, nee. Oh nee. Maar luister, ik vind bomen wel belangrijk, want ze geven toch wel veel natuur. En zonder bomen ben je nergens. Zonder bomen heb je geen zuurstof. Ja, nou, precies. Nou is Robbie aan de beurt. Zonder bomen ga je dood. Bomen? Ik vind bomen ook leuk, behalve als ze een hele dikke stam hebben. Ja, want dan lijkt het net alsof een hele dikke stam zit. Vind jij een dikke stam niet leuk? Ik vind een dikke stam wel leuk. Het geeft veel hout. Ik vind de mooiste boom is de Jaapstam. Bomen, ja, stam heeft ik veel vind hout. Bomen eigenlijk helemaal niet leuk, maar ze vinden mij wel leuk, dus ik ben dan eigenlijk wel een beetje verplicht. Ja, dat, dat was een cavia. Dus dat dan? Dat is nou een cavia. Nee, dat is nou een boom op een boom. Dat is een stervende cavia. Ja, die heb ik al weggehaald. Irma, moet je niet even bemoeien met een kasteel? Ik kwam daar zo weer tegen. Mogen een boom denken. Op een boom. Zo'n misplaatst arrow tool boompje. En weet je allemaal... Een boom. Of zout jij? Op een boom. Iemand op een met de oude Nee, hoorde. Maar ik vind die dikke stambomen niet mooi. Ja, die gaan maar. We ook verbergen met andere bomen. Ja, waarom zitten ze dan neer als ze zo verbergen? Nee, dat is allemaal bij de bomen, het bos niet meer. Nee, maar daarom. Je ziet de bomenbos niet meer, hoor. En ook die ik zie door de stammen. Nou, ik vind het dan toch moet wel de stam wel heel erg dik zijn. Ik vind het toch wel leuk dat we nu nog steeds hetzelfde onderwerp hebben. Ja, maar Robby zit mij elke keer te dwarsbomen en dan heb ik zoiets van dat vind ik echt vervelend worden, ja. Ik snap hem. Nu wordt de boom echt dik. Ja. Robby, wat doe je? Even nou, verbergen. Nou komt de aap uit de boom, hoor. Echt helemaal. Ik kan dit. Even niks bedenken. Ja. Jeroen van de bomen. Nou, ik kan goed zingen, hoor. Die was gewoon zo slecht. De mens stamt af van de aap. Wauw. Die was zo slecht dat het grappig is. Je het zei wel. Een stam is toch ook van de paddenstoel? Een stam? Ja, een paddenstoelstam. Ja, een stamp. Ja, het is een stamp. Het is een stamp. Ja, een zwanstamp. Nu is het een zwamp. Een zwamp. Een stamp. Het stampetje. Ah, een stampetje. Van Bambi. Het zwampetje. Het zwampetje. Zwampetje. De avonturen van Zwampertje en zijn vriendjes. Dat moet iets worden. Sowieso, dat moet iets worden. De avontuur van Zwampertje en kinderen geen bezwaar. Nou, daar zou ik sowieso niet naar kijken. Serieus, al werd ik ervoor betaald om naar die serie te kijken, ik zou het nog niet doen. Hangt er vanaf hoeveel je ervoor betaalt. Zelfs dan al niet. Meer afleveringen. Nee, wat? Wat? Snap ik zelf niet eens. Ik snap hem ook niet meer. Wat ben je mee bezig? Ah, ik begrijp mezelf niet meer. Je hebt mezelf wel een bezwaar tegen, begrijp ik. Ha!
Nou mensen, we gaan afsluiten met de video. Nee! Ja, nou, Roby, we gaan nu speciaal naar Roby. Dan kan ze nog even wat tegen jullie zeggen, want Roby heeft nog een... Roby heeft nog ergens een message. Waar ben je, Roby? Achter, ik ben hier! Waar? Ik kom net recht. Hier, nou. Oh, daar. Roby, dit hoort niet. Dit gaat niet. Dit hoort niet, Roby. Als je naast me staat, hoor ik je harder. Dat kan niet. Hoor ik je harder als je naast me staat. Oké. Wat wil je nog tegen de kijkers zeggen voordat we de video afsluiten? Wat is nou zo belangrijk? Ga aan jullie eer. Nou niet. Nee, je wilt hem melden toch? dat doet met Dark ook. Nee, dat doet met Dark ook. Oké, mensen, doe zo'n gesloten hand met doe met Dark ook, ah! Nee, niet doen. Doeg. Doe zo'n gesloten hand. Hey, dit kan lekker stoppen. Ik praat door de outro heen. Hoop ik.